echt op. Nou, ik laat de werkruimte, dat is eigenlijk het verhaal. En nou goed, dan komen we... Dan kies je door, ik wil even niet meer, want dan houden we wat meer. Ja. Het is... dat had een meisje maar met hobby. Ik heb tijd lang tafels gebouwd. Nou, daar staan hier nog wat zaken, daar staan wat malen, het zijn tafels met betonnen poorten en daar staan hier wat voorbeelden van. Nou, en daar ga je dus ruimte voor nodig. En deze huizen die hier dus een hele royale garage. Het idee wie er moest een auto in kennen en dan moest de fietsenboel die moest er ook nou ja, de zaden zou dat te gebruikelijk is. De auto stiert er nooit in en het is een werkplek en staling voor de Philips Stark Aprilia. Die staat ook in het Grijnse Museum, maar ik rijd erop. Wat is zo'n ding? Nou, die is dus helemaal niet raar. Philips Stark is een industrieel ontwerper en die had voor Aprilia een motor in de scooter ontworpen. Ja. En dit is de motor en hij had hem ontworpen eind 80er jaren, begin jaren 20 jaren. Okay. Toen zei ik hem al, maar toen had ik nog geen motorrijbewijs en maar toen, ik zei hem rijden in Amsterdam. Ik denk, als ik mijn motorrijbewijs had, dan wil ik zo'n motor hebben. Ja. En ik weet vergeten. Ik weet volslijn vergeten. En ik ben ik heb motorrijles, ik ga motorrijden. Ik ga op Mallorca heb een grud off the road hier, daar ben ik een slag om op Mallorca. Ik denk ik maar een grud off the road hebben. Ik ga naar de jager daar, naar de motorzaak daar. En ik ren door de showroom en daar staat die Aprilia. Hoe is het mogelijk? En zij ben een Aprilia dealer. En, en ze wien er eigenlijk mooi. Ja. Hij hier mooi als een soort showroom model en hij woont wel kwijt. Dus toen had ik hem, ik zei, maar dat wordt knap rijden, hè. Ik wil net, er moet al wat power in zitten. Maar, zodoende had ik hem toen gekocht. Maar dit is mijn tweede al, ik heb al hier tot de los rijden. Net niet schuld, maar ik zo in ding. Wat hier mooi is, in dit huis, dat wordt dus verwarmen middels een warmtepomp. Dat houdt dus in, wij hebben hier ergens een gat in de grond van dik 100 meter. En daar haal je bij de warmte waar. Die warmte wordt omheen en dan neem ik maar wat, dat is iets van 15, 16 graden of zo wat heen. Dan hebben we hier dus een warmtepomp. En die pompt dus die warmte daar dus die helpt er 2 graden af, zeg maar zeggen, die concentreert die 2 graden en die maakt die 2 graden tot zeg maar 40, 44 graden. En dat geeft bij ons de vloerverwarming in. Dat is ook tegelijkertijd de reden dat wij vloerverwarming hebben. Ja. We hebben vloerverwarming door het hele huis heen. Normaal is de centraal verwarming, die wordt 60, 70, 80 graden heet. En dan hoe je maar per radiator kun je het hele huis warm houden. Maar omdat dit een hele lege warmte is, mag je een heel groot oppervlak hebben om het huis, om die warmteoverdracht te krijgen. Je kan dus eigenlijk ook je vlierbedekking overheen, dus het is echt vlierverwarming, die vlier met die warmte aangaan kennen. Keerzijde van het verhaal is dat wij trouwens het hele huis vlierverwarming hebben. Ja. Sterker nog, ik heb wel dat het in de garage echt lang. Ja, maar daar ben je bij. Nou, dat zo slim is het net. Dus dit is eigenlijk het hart van dat energievriendelijk. Nou ja, goed. En maar diezelfde warmtepomp wordt dus ik het water warm maken. En je zit dan dit is wel 80 liter wat je erin zit. En die wordt dus ook warm maken met die warmtepomp. Het voordeel zie je elke maand weer terug op je energierekening. Die €100 in een groot huis, €100 in de maand. Dat tikt aan, hè? Dus dat, en dat komt, en je geen gas. Dus, en dat komt elke maand weer van. Plus dat wij, vinden wij dus een fantastisch klimaat in ons hebben. Ja. En net alleen op een plek, maar overal. Ja, als iemand wat je wel op zijn stip komt, dan gaat je, als ik hieronder zit, het is altijd mogelijk. Dus dat is het nut van je huis wordt daar toch volle groter. Hartstikke mooi.